met welk gevoel sta ik? Trots. De veerkracht die we tonen, de werklust die we tonen. Momenten dat ik echt mooi volleybal zie, afgewisseld met dingen die niet zo goed zijn. Dat vind ik dan jammer. Maar over het algemeen in de 4 wedstrijden die we gespeeld hebben, Gent uit, die win je. Thuis is gewoon een complete off-day en dat was wel een teleurstelling. Blij dat we wel blijven vechten in de reguliere competitie. En nu ook hier blijven vechten tegen de Russen. Dus ja, ik heb eigenlijk wel een trots gevoel.
Europees avontuur zit erop, hè? Ja, een mooi Europees avontuur zit erop. Het is goed zo. We congratulate Sakio and Selma for winning up this game tonight, and we want to thank you all for coming. We wish you and our guests from Sarajeo a good and safe